En dus ging een proefknien van de brandweer het wek in om de helikopter aan te wachten. Wat plak vindt is een soepel verrinnende reddingsoefening. Zo kon brandweer en luchtmacht mooi zien wat er aan te pas komt en wat de eventuele risico's binnen. Want die binnen er wel bij een redding maar de helikopter. Voor hetzelfde geld is het ijs dunner en gaat het ijs alle kanten op. En vandaar dat ze procedureel wat dingen hebben aangepast om dat kort te sluiten. Gaat dat in net er dichtbij vliegen of wat? Ze gaan wat hoger inzetten. Je begint hoger en je gaat je verkenning iets anders uitvoeren. Dus je gaat wat extra risico's incalculeren. De afgelopen periode hebben we wederom wat aanvragen gehad om eventueel samen met de brandweer mensen uit het ijs of van het ijs te redden. En toen hebben we zelf in overleg met de brandweer besloten om een aantal zaken, het zijn eigenlijk een paar kleine zaken, even op een rijtje te zetten en te beoefenen. Toen ik in de SAR-helikopter dus niet zet worden, had meestal toch het ijszakken binnen. Ja, in principe wel. Uiteraard gaat het via bepaalde coördinatieorganen, of dat nou de meldkamer is of bijvoorbeeld 's nachts eventueel ook de kustwacht. Heel belangrijk is dat de hulpverlenende instanties heel snel de juiste middelen kunnen vinden en daar gaat het even om. Wat er maar aan het vluchten is uiteindelijk. Ja, wie er het snelste is, maar ook wat kan diegene, dag, nacht, allemaal dat soort zaken.